En nu gaan we aan de slag. Opgelet, eerst een handschoen dragen. Niet met de blote hand de vullingen vastnemen. De chocolade is voorgekristalliseerd en die heb ik in een diepe kom gegoten. Logisch, terwijl we met de chocolade werken, willen we hem zo lang mogelijk op temperatuur houden. Zonder dat hij begint over te kristalliseren. Nog één ding, de dompelvork moet altijd schoon zijn. Want indien er harde chocolade aan de vork kleeft, zal de praline zeer moeilijk van de vork afschuiven. We gaan nu de vulling in de chocolade dompen. Er wel oplettende dat de bodem, de chocoladelaag, onderaan ligt. Tot aan het oppervlak van de chocolade doppen en een dunne laag chocolade met behulp van het vorkje daarover trekken. Nu gaan we op het oppervlak van de chocolade tappen. Door te doppen zal de oppervlaktespanning van de chocolade de overtollige chocolade van de praline wegnemen. Op het allerlaatste moment reinigen we de bodem en plaatsen we voorzichtig de praline op het papier. Ondertussen neemt men een volgende praline. Je ziet, bij dit systeem heb je af en toe eens een luchtblaasje. Om dat te vermijden, kunnen we best de praline ondersteboven in de chocolade doppen. Dus met de bodem naar boven. We drukken met de vork op de zijkant en we draaien de praline om in de chocolade. En nu tappen we op het oppervlak. Het voordeel bij dit systeem is, je hebt minder kans om luchtblaasjes te hebben. Er is wel één nadeel aan verbonden. Meestal heb je een iets dikkere chocoladelaag. Men kan ook een extra decor aanbrengen, bijvoorbeeld door met de vork even op de vloeibare chocolade te doppen, zodanig dat we de afdruk van de vork hebben als decor. Belangrijk is ook dat de pralines niet te dicht bij elkaar op het papier gezet worden. Zeker niet bij hoge pralines en zeker niet bij hoge temperaturen in de werkplaats. Waarom niet? Als de warmte gevangen zit tussen de rijen, kan het gebeuren dat bovenop wel een mooi resultaat is, maar tussen de rijen door de chocolade grijs is uitgeslaan. Ik ga ondertussen nog enkele verder dompelen. Wat nu belangrijk is, we gaan nog even wachten vooraleer ze in de koeling te plaatsen. We moeten wachten totdat we merken dat de chocolade neiging vertoont tot stollen vooraleer die in de koelkast te plaatsen. Nooit vloeibare chocolade dadelijk koelen. Anders kan het gebeuren dat de chocolade zijn glans verliest. Ziezo, de chocolade is net voldoende opgesteven. De pralines kunnen nu in de koeling. Denk eraan, de koeling niet te koud, tussen 8 à 10 graden is ideaal. Anders, als de koeling echt te koud is, verliest de chocolade een deel van zijn mooie glans. We zijn nu 5 minuutjes verder. We gaan even kijken hoe het met onze pralines gesteld is. Ziezo, dat lijkt me keurig. Mooie satijnglans, egale kleur, dat moeten we hebben, zo is het perfect. Te lang mogen we ze zeker niet in de koeling houden, want dan is er risico op condensvorming. Die pralines gaan we nu best op een koel, droge en donkere plaats bewaren, willen we er lang geniet van hebben.